Daar is hij dan eindelijk. Ja, kijk nou toch even. Ja, dit is elk jaar weer een feestje als je dit ziet. De clematis. Clematis is er overigens in honderden soorten, kleuren, vormen. Je hebt de kleinbloemige die in het voorjaar bloeit, dus de clematis montana. Dit zijn de grootbloemige typen, maar je hebt ook bellenplanten. Het zijn ook gewoon clematissen. Je hebt gele, witte, nou ja, zoek het uit. En dat kan je ook nou goed doen. Want als je nu bij een kweker of bij een tuincentrum binnenloopt, dan staan al die clematissen gewoon al in bloei. Of er zit een heel mooi etiket bij. Maar het is een fantastische tijd om die dingen neer te zetten. Dus nu je keuzes maken. En kijk even wat je hebt, hè, in de loop van de tijd. Ik denk dat dit een jaartje, twee jaartjes staat. En dan begint die hele boom te pakken. En laat ik dat nou zo mooi vinden. Kijk, de Nederlandse naam van de clematis is bosrank. Van nature groeien ze aan de rand van het bos, het woud, met de voeten in de schaduw en met de bloemen omhoog naar de zon. Oh, echt? Oh. Ja, daarom heet het ook bosrank. En wat vind ik nou leuk? Ja, je kan er ook gewoon de hele tijd doorheen blijven praten, maar je kan ook gewoon even blijven luisteren. Hè? Wat ik dus de laatste tijd steeds vaker tegenkom, is dat mensen het lef hebben om klimplanten, bijvoorbeeld clematis, maar denk ook aan blauwe regen, denk aan de passiebloemen, en die de boom in laten groeien. Dat mag dan. Dan heb je dus bijvoorbeeld een prunus of een magnolia die in het voorjaar bloeit. En diezelfde boom geeft dit soort bloemen in de zomer gewoon nog maandenlang. Hoe leuk is dat en hoe feestelijk wordt het ook in het openbaar groen of in je eigen tuin of in je straat of wat dan ook. Dus dat, ja, die bomen laten begroeien, het kan voor de boom helemaal geen kwaad. Die clematis heeft een natuurlijke steun. Je hoeft niet van die ja, soms lelijke pergola's te maken, weet je wel. Of van die doe het zelf dingen. Hoe leuk en natuurlijk is dit? Nou, hey, en hoe moet je ze snoeien en waar houden ze van? Nou, ze houden natuurlijk van gewoon tuinvoeding. Beetje, je moet natuurlijk goed, als je zo'n ding plant, moet je natuurlijk een beetje de grond verbeteren. Daar hebben we het al heel vaak over gehad. Kijk de filmpjes maar na. Dan heb je hem helemaal in de grond. Dan zet je hem in dit geval dan tegen de boom. Dan kan hij zichzelf wel bedruipen. Misschien moet je hem af en toe even helpen met die lange scheuten dan omhoog te begeleiden. Maar hoef je maar één keer te doen. En daarna zit hij. Als hij op een gegeven moment helemaal tot bovenin gaat, dan krijg je daar dus je bloemen. En dan denk jij van, ah, weet je wat, ik wil hem eigenlijk wel eens vanaf onderaf aan die bloemen weer laten gaan. Ja, dan zal je hem één keer in het voorjaar een keer flink terug moeten snoeien. Dat doe je dan bijvoorbeeld, ja, wat zal het zijn, één keer in de vijf jaar ongeveer. Dan is hij dus bovenin. Dan denk je, ik wil hem hier weer. Moet je hem helemaal terugknippen. En dat doe je dan op zo'n stukje, hè. Gaat hij daar vanuit weer knallen. En weet je, mind you, zo'n clematis groeit gewoon 4 meter per jaar, hè. Dus het is helemaal niet erg om hem een keertje terug te halen, om hem weer helemaal te laten verversen. Maar doe er nu je voordeel mee en maak het een feestje in je tuin.